Inderdaad, dames en heren, deze uitzending staat volledig in het teken van het boeren. We gaan mensen opzoeken die gedrogen hebben. De limonadeboer, de bierboer, de frietenboer, de frikadellenboer, de bikkieboer. Alle soorten boeren op een rijtje in een korte boerenimpressie. Dit was een te veel gegeten boer. Even kijken, genot. En dat was dus een bierpub? Een bierpub. Kan niet. Puff, dat is een hele puffauto. Welke puff van dat? Dat was een Stellenpuff. nee, sterrenpuff. Sterrenpuff. Kan niet meer. Dat was het reddeterie. Daar is de ultieme.